Het is een hele feestelijke dag. We hebben in Friesland afgepraat. Op 4 juni krijgen alle leerlingen in het voortzetonderwijs te jaren als ze slagen binnen. En Joet dachten wij dat op de manier zoals we het al jaren dachten. Wij gaan naar alle jongeren die examen dient hebben. Wij hebben 100% geslagen. Dat hier we vorig jaar ook. Dat gebeurt vaker. En dat is gewoon een groot feest. En we hebben een grote groep docenten. En die pakken aan de auto, de vlag, een blom en de cijferlist. En die hebben 5, 6 of zo'n leerling en daar gaan ze naar daar. We hebben ze 4 hier bij ons gewoon. We willen het heel goed afsluiten. Voor hun een feest, voor ons een feest en voor de ouders een feest. Van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Want jij bent natuurlijk geslaagd. Ja, ik voel het wel verwacht. Maar toch wel spannend. Kijk eens. Hallo! Hoi! Ik denk, ik kom eens touw. En we moeten een beetje afstand houden, dus ik doe het zo. Van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Ik hoop dat het wat goed is. Maak hem maar open. Dan zie ik het er hier van uitzien. Ja. Maar je bent geslaagd. Dat is het belangrijkste, hè? Ja, daarom. Nou, Er zit zelfs een zand tussen. kijk eens. Dat bedoel ik. Tje. Ja, we hebben mooie cijfers. Geen enkel onvoldoende van mij. Kijk eens. Daar gaat hij. Ja. Zo, nou gaat het Yes. feest echt beginnen. Hallo! Gefeliciteerd! Ja, toppie! Ja, Ja, geslaagd! ja, De cijferlijst! ja. Want ja, wat staat daar nou in? Voldoende. Ja? Ja. Nou, maak hem maar eens open. Dat ik geslaagd ben. Dat je geslaagd bent. Ja. Ja, Wie had dat nou verwacht? niet één. Nee! Nee! Precies. Maar Ja, het is wel gelukt. ja, Ja. Hoeveel nachten heb je nou niet geslapen? genoeg. Inderdaad, genoeg. Ja, Ja. Dus vanavond slaap je als een blok. ja. Mooi. Nou, daar gaat hij. Hè. Wij hebben ook nog een diploma-uitreiking. En wij zullen dat hier wel op squallen doen. Maar hoe oud we dat doen, dat is nog even een verrassing. Want we kunnen het net op de normale manier doen van 2 klassen hier in de kantine. Een groot feest, ouders erbij, pakers en beppers erbij, broers en zussen erbij. Zo maakt dit hier net.